misty morning, darling, I was just singing a blue sky. Al even, ja, ik was lekker in het West End Theater in Terschelling. Eerste avond lekker met een hele band. Daarna met een soort kleine bezetting. Ook een bende. Die noemen we bende. Met een multi-instrumentalist erbij. Die speelt drums, maar ook trompet, cornet, weet ik het, en zang. En dan een saxofonist erbij die ook gitaar speelt en bas. En een bassist uit Keulen was er nog bij. En ze zongen allemaal mee en zo. Het was heel leuk. En de laatste avond solo. En dat was ook mooi. Gaan we volgend jaar weer doen. 1 avond met de band, 1 avond solo. In de winter. Calm as a bird, sun in my heart, remembering all your sweet love. Ja, van 2018 tot 2022 heb ik zoveel platen gemaakt. Maar daarvoor ging ik altijd met voorbedachte raden studio in. Maar toen met lege ging ik gewoon 3 dagen studio in. En dan zonder plan, zonder liedjes. Dus alles is geïmproviseerd. Van die afgelopen jaren wat op Spotify staat, zijn allemaal improvisaties, allemaal channels, hoe ze dat noemen. Net de radiozender. Ik ben gewoon radio, zet hem aan. En dan ga ik helemaal duiken die muziek in. En de muzikanten, de vrienden met wie ik werk, die gaan gewoon... Ja, die luisteren gewoon even hoe de sfeer is en dan duiken ze er zo mee in. Speel ze in één keer mee. Tim Birkholz, Tiran Schut. Ze duiken er zo in één keer in en dan komen de mooiste dingen eruit, joh. 56 nummers aan het eind van de dag of zo. Dat is geen uitzondering. Allemaal nieuwe nummers. And down in the water, you say it. You said a man was tall. Ja, precies. Hij is lekker veel bezig met Birdswood. En ik had zoveel gesopen de afgelopen jaar. Ik had zoiets van, papa heeft even vakantie hoor. Dus ik kwam optreden, was ik alleen maar kletsen de hele tijd. Ik dacht, ja, even gezellig bijkletsen hoor. Dus dan trad ik er gewoon een kwartier op in plaats van de dingen. Dus Tim die was heel serieus en die zei van, nee, gaan we eventjes serieus richten op mijn eigen band nu. Want hij vond het iets te gezellig worden. Hij heeft groot gelijk. Maar we zitten wel goed, we houden wel van elkaar. Hoor. Ja, maar papa krijgt even een tik op de vingers dus. Ja, papa kreeg een tik op de vingers. Ja, en papa heeft ook gevoelens. Het doet pijn, hè. Auw. Maar even on hold, een soort pauze, zeg maar? Ja, gewoon. Maar de deur staat wel open op zich. Maar ja, dat is ook gewoon weer inspirerend. Dan zijn we weer eventjes op andere dingen. En goed dat Tim lekker eerlijk is. En dat papa ook een keer een tik op zijn vingers krijgt. Dat is ook wel goed voor hem. Well, day after day, day after Blijf gewoon lekker. Ik zeg wel de waarheid en ik zeg gewoon hoe ik het zie dan tenminste. En met een goede intentie voor alle kinderen op aarde. Ik wil gewoon dat het goed gaat. En dat al die oorlogen fokken gestopt worden en zo. Maar verder blijf ik wel gewoon lekker lief en positief, zeg maar. Ik blijf gewoon lekker in de muziek. Verder blijf ik er niet in hangen of zo. Maar ik heb wel zoiets van, ja, gewoon recht voor zijn raap. you're down and with so long, my sweet darling, and down I went too long. Ja, maar ik was altijd al die maar heel die periode ook met al die liedjes die ik heb uitgebracht. Dat was allemaal nuchter. Dat was allemaal nuchter in de studio. Maar ja, daarna heb ik gewoon zoiets van zo hard gewerkt en zo. En dan, ja, ik had gewoon zoiets van even een jaar vakantie of zo, weet je wel. Even gewoon lekker genieten. Even bijkletsen, want ik zat altijd met mijn ogen dicht muziek te maken. Ik dacht, nu hou ik ze een keer open, dan ga ik gewoon lekker kletsen. Zat je te veel in je bubbel dan? Ja, misschien. Ik had eventjes behoefte om eventjes bij te kletsen, denk ik. Maar zonder borreltje deed ik dat niet zo makkelijk. Maar nu heb ik geoefend met borrel en nu kan ik het ook zonder. Dat gaat. Nou ja, 2025, wat moet het jaar jou brengen? Hoe sta je daar nu in? Wat zijn je plannen? Ja, ik wil gewoon van al die 500 liedjes die ik de afgelopen van 2008 tot 2022 heb opgenomen, wil ik gewoon steeds mooier eruit zoeken en die dan gewoon in een mooie manier, ja, dat ik ze ook in mijn set kan opnemen. Want al die liedjes kan ik nog niet spelen. Ik heb ze nog maar 1 keer gezongen en dat was in de studio. Dus ik moet nog een inslag. Ik ken alleen de liedjes van voor 2018 uit mijn oeuvre. De rest kan ik nog niet uit mijn hoofd. Ik moet nog gaan oefenen. Ik moet terug naar school. Papa moet terug naar school. Ik wil het niet.
Even toch misschien wat in zijn algemeenheid, maar jij bent ervaringsdeskundige inmiddels. Ja. Ik heb het idee dat na de corona het hele live-circuit er niet op vooruit gegaan is. Nee joh, ik heb een vriend in Curaçao die producer van die plaat is. Maar die had een hele mooie liveclub. Maar die is ook over de kop gegaan. Ja, die moest gewoon ook 7.000 per maand uur betalen. Bleef gewoon doorgaan. Dus er zijn zoveel mooie plekjes op zijn kop gegaan natuurlijk. Behalve plekken met subsidie en zo. Maar de zeg maar, autonome plekken zijn heel veel op zijn kop gegaan. Nou ja, inmiddels. En de plekken die er zijn, dus daar staan al die cover en tribute nou, inderdaad bands. wel, ja. Is jou dat ook opgevallen? Ja. Maar je kan het bijna niet ontkennen. Dat is het ontkennen. enige waar iedereen op afkomt. Is nog cover en tribute bands. Heb je daar last van als muzikant? Ja, natuurlijk. Want op mij komen ze dan... het is een heel klein publiek. Het is wel juist, zeg maar... Echt, dan ben ik wel de gang maar op het juiste feest. Want er komen echt liefhebbers naartoe die echt gewoon... Ook moeten janken en zo. Maar het grootste publiek gaat steeds maar op hetzelfde af. Lijkt wel een soort... Ja, ik mag het niet zeggen, maar dement. Er wordt steeds hetzelfde gehaald van helden, zelfs als ze nog leven, weet je wel. De Sting en de Police, die leven nog steeds. Maar toch gaan ze... Ja, het hele theater is uitverkocht, maar alleen met dat soort dingen bijna. Ja. Maar dat heeft wel invloed op jouw bestaan als muzikant. Zeker, ja zeker. Dus dan kan ik net rondkomen, zit ik weer in de kroeg hier. En dan kom alleen jij erop af. Ja, en ik drink ook niet zoveel meer. Nee, dus daar hebben ze ook al niks aan. Dus dan moet ik uiteindelijk nog de afwas doen daar. Well, it's torn black night was sitting on the road, and he heard the moon walking on my head. The sea was shining, shining in a burning light, and known to me, I never had a close watch of my friend. Maar goed, 2025, veel spelen dus. Ja, wel een paar festivals nu in het theatertje dan. Hè. Dat is gewoon een klein theatertje, kunnen 50 man binnen. En, dus die krijg ik nog wel vol, nog net. En dan ga ik zaterdag in Mark Kelly spelen. Maar dan is deze uitzending nog niet, denk ik. Hè. Wel online, ja. Ja, echt waar? Ja, kijk, oh, ja, van de 8 februari lekker in Mark Kelly's bij Friese Palen. Waar vroeger Appie nog was. Appie en Jolande, weet je wel. En doet nu een hele leuke vrouw die ik ontmoet had in Sneek, geloof ik, of zo. Die had eerst een ander café, een heel leuk mens ook. En nou, daar speel ik dan. Dat is weer zo'n liefhebber die me gewoon de kop uitsteekt of zo. Ik bedoel, hij steekt haar kop uit om gewoon mij daar neer te zetten. En ja, dat is zo'n liefhebber. Ik speel eigenlijk alleen maar voor liefhebbers. En zondag dan in de Amer. In Drenthe, weet je wel, waar Harry Muskee mij voor het eerst heb ontmoet. Met de beroemde gehaktballen. Met de beroemde gehaktbal en de snet. Ja, en speel ik 's avonds solo. En 's middags speel ik met die jongens die ook in het West End meededen. En de Keulense bassist, Michael, die speel ik vrijdag ook mee op een sessie in Keulen. In Brule, vlakbij Keulen. Dus een sessie doe ik 1 keer per maand. En dan ga ik op 11 februari weer terug naar Curaçao. En dan kom ik 14 maart weer terug. En dan hopelijk heb ik dan al een hele goede vordering gemaakt met mijn plaat. En ik ga ook een beetje helpen een plantage aan te leggen. Daar kokospalmen planten en zo. Ja, leuk. En als stratenmakersassistent soms even werken. Even helpen knippen en zo. Slepen, opruimen. You got to roll. You got to roll. Oh, my sweetest darling. And you will. You will. You will belong, yes, darling.